Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Het is Joert weer tijd voor een gast in de studio. En Joert is dat een bijzonder man die al heel lang druk dwaande is met de muziek. Maar net alleen gelukkig, want hij had ook een warm hart voor de natuur. En dat probeerde hij misschien wel te combineren in zijn valliefde voor de folkmuziek. Ik had door Freek Nijland. Mooi dat je er binnen. Welkom. Bedankt. Ik stel eigenlijk iedereen altijd dezelfde vraag. Het begint ook bij jou. Hoe is het? Het gaat vrij goed. Niet al te juichend. Maar dat is gewoon omdat je het ouder wordt. En je kan bepaalde dingen. Je kan wat moeilijker lopen. Je kan dus, snap je? Dus dat maakt het dat ik zeg van het gaat goed. Maar niet juichend. De pijntjes zijn er wel. Die zijn er zeker. Hartstikke mooi. Ja, en ik ben er net blij mee. Hè? Ik bedoel, maar ja, dat je het een beetje bij de leeftijd. Ja, tuurlijk. Nee, dat is allemaal heel normaal. En tuurlijk, dus ik ga er ook, ik zou maar zeggen, zoveel mogelijk op uit. Ook natuurlijk omdat het goed is om te bewegen. Maar ook, ik ben geïnteresseerd in die vogels en in de vlinders en dan weet ik het. Dus dan ben ik veel in het veld. En dat vind ik gewoon heerlijk. Wat wie er eerst, de muziek of de natuur? Eerst de muziek toch eigenlijk, ja. De natuur is pas eigenlijk gekomen vanaf dat ik ging studeren. Dus toen was ik zeg maar een jaar of 18, 19, 20. En daarvoor, ik weet nog wel dat als ze zeiden van wil je gras rollen thuis, weet je wel, dan daar had ik niet zoveel zin in. En het meewandelen, nee, dat lag. Ik was meer een beetje een huiselijk jongetje. Dus dat is allemaal later gekomen. Ja. Eerste muziek. Wat voor muziek wie het? Wat is een beetje de soundtrack van jouw jeugd? Ja, mijn jeugd. Laat ik zo zeggen. Toen ik jong was. Ik ben opgegroeid in de jaren 50. En toen had je hele brave muziek. Hè? Doris Day. Que sera, sera. Whatever will be. En Johnny Mathis en et cetera. En toen op zeker ogenblik, toen kwam Bill Haley en de Comets. Met Rock Around the Clock natuurlijk. Hè. Nou, dat was echt, dat vond ik in mijn oren toen een soort revolutie. Ik denk, goh, wat gebeurt hier? Dat vond ik zo. Het was rockabilly en als je dat nu hoort, dan is het ook nog braaf. Maar voor die tijd was het werkelijk heel apart. En toen begon ik pas eigenlijk voor het eerst te luisteren naar de radio. Daarvoor ook wel een beetje, maar dat interesseert me eigenlijk minder. Was die een proton dus? Hij te mem? Nee, dat moest je wel zelf regelen. Dus meer in de uurtjes dat ze er niet waren, zeg maar. En nou had ik. En ik herinner me ook nog heel goed. Ik geloof. Bill Haley kwam in 1956 op. En een jaar later toen kwam Fats Domino met het nummer Blueberry Hill. Ja, ook dat, als je het nu hoort, is heel braaf. Maar toen, daar zat zo'n swing in. En I found my thrill. En zo ging dat maar door. Ja, dat vond ik fantastisch. En toen ik wat ouder werd, zeg maar, eens kijken. Toen voordat ik ging studeren. Ik ging studeren in 1962. En toen luisterde ik in de jaren ervoor, zeg maar 1959, 1960, 61... luisterde ik naar een kristalontvangertje. Ik weet niet of je dat wat zegt, maar je had vroeger, kon je van die apparaatjes kopen en dan kon je zelf dus zo'n radioontvangertje in elkaar knutselen. Nou, doe het zelf. Dat was een soort bouwdoosje. En ik mocht daar dus eigenlijk niet meer naar luisteren, maar dan was op de zondagavond van, volgens mij, van 11 tot 12... had je Radio Luxembourg, The Station of the Stars. En daar luisterde ik naar met het kristalontvangertje. Onder de deken,
onder de dekens, heel zacht. Maar als je dat in je oor deed, dan hoorde je het goed, hè? En daar heb ik... dus dan luisterde ik naar de top 20 was dat. Van Radio Luxemburg. Dus daar heb ik heel wat nummers ook gehoord. En dat was echt... dat vond ik fantastisch. Ik schreef ook al die nummers op. Ik schreef dus die top 20 elke keer op. Ik had een schriftje. Of een boekje. En daar schreef ik al die nummers op. Elke week... Ik ben helaas het boekje verloren in de loop van de tijd. Hè, maar dan had ik... en dan had je allemaal leuke dingen. Dan hoor je natuurlijk met zo'n hitparade... Ja, dan hoor je... Die nummers die hoor je steeds weer terugkomen. Je hoort of ze stijgen of dalen. Daar had je dan ook ideeën bij. Hè. Ik herinner me, er was 1 nummer. Dat heette Love Letters. Dat werd gezongen door Elvis Presley, maar ook door een Engelse zangeres, Cathy Lester. En ik was voor de uitvoering van Cathy Lester. Dus dan, elke week, dan was het wie staat er hoger in de hitparade. Nou, ik geloof dat Elvis het wel heeft gewonnen, maar ja, dat doet er verder niet toe. Haast een soort wedstrijdje bewezen. Ja, dus de belangrijkste omgang met de muziek, dat waren dus eigenlijk die plaatjes. Ja. Maar in een ordentelijk christelijk gezin, dan gingen de kinderen ook op pianoles en zo. En eerst deed je dan blokfluit. Hè, dat was het eerste. Nou, dat heb ik misschien 1 of 2 jaar gedaan. Nou, dat ging nog wel redelijk. En toen pianoles. Nou, dat werd eigenlijk een ramp. Want we hadden zo'n strakke pianoleraar. Dus het moest allemaal precies... op de juiste wijze. En dat ging natuurlijk wel eens fout. En dan werd het een soort schooltje als het ware. Dus daar ben ik toen ook afgegaan. Maar het gaf me toch wel een zekere basis, laat ik zeggen, in de muziek. Dus dat waren de eerste aanrakingen in mijn jeugd eigenlijk met muziek. De naam valt alleen even een draaien. Fats Domino klonk uit een... wat voor radio hint u zou? Dat was een grote transistor eronder? Nee, je had... Ik weet niet hoe die heette, want die grote radio's je kon alle zenders ontvangen natuurlijk. Hè. Ja. Het was niet een kabel of zo. Maar ik luisterde dus toen in de jaren vooral met dat kristalontvangertje onder de dekens. Dat was het hoogtepunt van de... En er kwam dit nummer uit. Fats Domino en Blueberry Hill. I found my thrill. De grootste hit van Fats Domino, Blueberry Hill. Oorjong trog, mijn gast van Joert Freek Nijland. Ik ken hem van Volk in de Woorden, maar ook als natuurman. Het viel altijd in. En een echte, absolute muziekliefhebber van jongs af aan, eigenlijk al. Hij te mem, ik heb een beetje uit het verhaal christelijk. De radio's die net de hele tijd te pompen. Nee, helemaal niet. Nee. Helemaal net. Spelen ze wel instrumenten? Of nou ja, die piano. We hadden natuurlijk een piano. Mijn moeder die speelde ook wel wat piano. Nou, eigenlijk speelden ze allemaal wel een beetje piano. Want ze hadden allemaal op les gezeten. Ja, precies, we hadden 7 kinderen, dus dat ging mooi door. Alleen Jan, dat is... die is nu dood. Dat is mijn oudere broer. Die heeft het nooit gespeeld, geloof ik. Maar de anderen, die hebben allemaal wel op les gezeten. En eentje, dat is Theo Nijland. Dat is de jongste broer. Die natuurlijk zelf nu op het ogenblik... of nu al heel lang componeert en optreedt. Dus ook heel vaak in de harmonie geweest en zo. Dus dat, laat ik zeggen, dat had wel een beetje succes. Maar ja, hij zei ook hetzelfde van... die lessen die ik had, die waren zo schools. En toen is hij dus naar een andere lerares gegaan. En toen kon hij improviseren. En toen viel het kwartje. Toen viel het. Ja, mooi. Ja. Viel dus het kwartje. En mijn ouders, het was een... Ik had gezegd, het was een gereformeerd gezin. En kunst, dat lag niet zozeer in hun mind, zeg maar. Nee. Het was meer, denken, denken, geloven, goed opvoeden. Maar kunst, dat was iets,
Oké. Ja, niet te vaag. Nee. Studeren, wat hij ook studeert? Ik heb gestudeerd scheikunde. Scheikunde. Dat was aan de Universiteit van Utrecht. Ik ben daar in 1962 gaan studeren. Ik heb daar vrij lang over gedaan. Tot en met 1973, dus bijna 10,5 jaar heb ik gestudeerd. Maar ik heb er heel veel bij gedaan. Toen in mijn studententijd, toen kwam dus ook de muziek nog weer meer in mijn leven. Dan ging je naar bands en zo. Ben je een geregelde concertganger? Nou, niet geregeld, maar wel zo af en toe. Hè. Je had toen in Utrecht, ik studeerde dan in Utrecht. Dan had je, dat herinner ik me nog wel, de Flights to Lowlands Paradise. Dat was dan zo'n festival. Ik weet niet helemaal zeker, maar ik geloof dat het uiteindelijke Lowlands daaruit voortgekomen is. Maar dat weet ik niet helemaal zeker. Maar ja, dat was fantastisch, omdat er Amerikaanse artiesten kwamen en ook Europese artiesten natuurlijk. En dat was het, ja, in die tijd had je dus de ontwikkeling van de prog rock, zeg maar, en de folk rock. Hè, en dat was dus de tijd van die lange uitgesponnen nummers met drumsolo op het eind. Nou, dat vond ik gewoon, ja, dat was gewoon fantastisch. Ja. En wat is precies jouw smaak? Nou, mijn smaak is een beetje veranderd. Het begon dus eigenlijk met rock'n'roll-achtige toestanden, rockabilly, maar toen kwam laat ik zeggen, die tijd dat de prog rock opkwam met Pink Floyd en met Caravan en een groep als Camel. Ik weet niet of je dat wat zegt. Ja, dat vond ik wel heel schitterend. En die hadden vaak ook van die mooie uitgesponnen nummers. Dat ging zelfs een beetje naar de symfonische rock. Dan kom je weer bij Moody Blues en zo. Ja, dat vond ik wel heel mooi. Maar een tweede liefde ontstond er ook. En dat was de folk rock en de folk. Simon & Garfunkel, dat kan je daaronder onderscharen. Maar ook Fairport Convention en de Strawbs en dat soort groepen. Waren vaak Engelse groepen. Maar ook Amerikaanse groepen als Trees. Dat was dan meer van die fijnzinnige folk. En dus ja, het was soms ook, als je naar een festival ging of een concert, dan werd soms je grens ook verlegd. Hè? Dan dacht je, oh, dat vind ik mooi. En dus zo gaat dat gewoon. En in die tijd maakten wij op die studentenvereniging. Ik zat op de studentenvereniging Societas Studiosorum Reformatorum. Nou, dan weet je het wel, maar toch een leuke vereniging. Ja, wat betekent dat? De Societas, dus Sociëteit, gemeenschap, Studiosorum van de studenten, Reformatorum, de gereformeerde studenten. Kijk, zo was het. Ja. Elke zuil had zijn eigen vereniging toen. Ja. En er was natuurlijk ook groentijd aan verbonden, et cetera. Nou ja, dat ging een beetje met horten en stoot. Ik was iets te rebels daarvoor. Maar goed, ik ben uiteindelijk toch wel lid geworden. En toch heb ik daar een fantastische tijd gehad. En toen kwam op zeker ogenblik, na een aantal jaren, toen zat ik in het sociëteitsbestuur. En toen kwam toch de muziek weer in het leven. Want toen ben ik met een paar mensen wat wij noemden een trefcentrum begonnen. Dat was dus een ruimte op de eerste verdieping van de sociëteit. Onderin, daar was de conservatieve hap. Maar wij wilden wat veranderen. En daar speelden we voor het eerst muziek. Nou, dat was wat. Want dat was ongekend. Daar werd nooit namelijk muziek gespeeld. Dus toen zetten we daar een jukebox neer. En toen had ik met de verhuurder van die jukebox had ik dan afgesproken dat ik dus die singeltjes hebben mocht als ze eruit kwamen. Dus ik ontving dus een bepaalde hoeveelheid geld om ze te kopen. En dan mocht ik, als ze eruit kwamen, dan mocht ik dus die singeltjes houden. Nou, dat vond ik natuurlijk prachtig. Dus ik heb een hele verzameling opgebouwd in die jaren. Maar ja, dat trefcentrum, daar werd dus gedanst. Dus dat gaf een enorme aantrekking, zeg maar. En dan zat ik daar als een soort DJ avant la lettre. Want ik had dus enkele bakken met platen had ik dan bij me. Een eenvoudig draaitafeltje en een paar goede boksen. En je gaat je gang. En je gaat je gang. Nou, dat is dus jaren heb ik dat gedaan. En
Ja, ja, maar dat is toch heel frappant. Hè? Dus hoe die muziek dan ingezet wordt, in dit geval, om zo'n vereniging te veranderen. Om de Een soort breekijzer. de mentaliteit, Ja. de sfeer, dat ze andere dingen gingen doen. En uiteindelijk is het dat is wel leuk, is het een open jongerenvereniging geworden. En toen ik was toen al afgestudeerd in de jaren 70. En toen zijn dus die conservatieve studenten, die hebben een eigen vereniging opgericht. SSR Nu heette dat. Maar die open jongerenvereniging, die is doorgegaan. En dat is het latere ECHO geworden. ECHO in Utrecht aan de Bemuurde Weert. Een goed podium, moet ik zeggen. Ja, dat is een heel goed podium. Ja. En dat was... je weet dat dat Linde Nijland is mijn dochter. Hè? En, Ik wou er niet gelijk over beginnen. nee, maar even in dit verband, want dat is wel leuk. Toen heeft... want Linde, die heeft nou dus een paar keer daar opgetreden in ECHO. En ik was mee, want ik was toen manager. En ik was mee. En ja, dan liep ik daar in die zaal. Die was wel verbouwd. Maar dan had ik dus 2 werelden in mijn hoofd. En Linde, die dit zo was. Maar ik had ook nog de associatie met die studententijd daar. En wat dus daar allemaal gebeurde. Dus dat was wel heel, heel erg. Dat vond ik echt een hele mooie belevenis eigenlijk. Komt het toch bij elkaar? Ja, komt het op de een of andere manier komt het bij elkaar, ja. De naam voel ik al even in jouw verhaal. Zullen we kijken? Pink Floyd, geef ik wat van draaien. A Saucer Full of Secrets. Waarom dit nummer? Nou, daar kan ik nog even iets over vertellen. Ik ben toen geweest naar het Holland Popfestival in Kralingen. Nou, en dat is natuurlijk in de harten van nou ja, dus de oudere mensen zoals ik nu, is dat, als ze er geweest zijn, dan is dat echt een hoogtepunt in hun leven. Nou, dat was inderdaad ook zo. En het regende toen, af en toe zon en regen. En op de avond, ik weet niet meer op welke avond, maar toen traden erop, even kijken, in volgorde The Birds eerst. Nou, dat vond ik al fantastisch. Daarna kwamen The Soft Machine. Daar heb ik ook dus een aantal EP's van. En dat vond ik ook wel heel apart. En toen kwam Pink Floyd. En Pink Floyd, die speelde midden in de nacht, die speelde de ochtend als het ware open. Dus de zon die kwam op heel langzaam. En toen werd Saucer Full of Secrets gespeeld. Nou, werkelijk, als je daarbij was, ja, dat was een hele, hoe noem je dat? Je werd er een beetje verlicht van, zeg maar. Helemaal in de zevende hemel, als het ware. En met die opgaande zon. Het was net of zij die zon op lieten komen. Nou, dat was werkelijk... en al die mensen daar. Dat was heel mooi. En daarom Pink Floyd. Floyd. Het nummer is vrij lang, dus we hadden er een deel van draait. Maar mijn gast Stuart in deze 1 op 1 Freek Nijland schetst al even het beeld, Maas betiet, de zinnen komt op. Ja. Ja, een hoop meisjes. Het zal een beetje diezig geweest. Hè? Ja. Het begint wat te kringelen in met rook. Nou, er werd ik aardig gerookt volgens mij op dat festival in Jootje Zondag. Maar wat een sfeer, hè? En Pink Floyd en muziek. En... Ja, dat was echt een fantastische sfeer, hoor. En we lagen daar in de avond dus onder die zeiltjes, hè, want het regende. En toen op zeker moment hield het op met het regenen in vroege ochtend. Nou, alle zeiltjes eraf. En ik weet nog wel, toen we daar klaar waren, toen was en het warmer werd, toen was het enorm dampig. Weet je, je zag als het ware dus dat vocht opstijgen. Nee, het was heel erg bijzonder. Beschouw je jezelf als een hippie op dat moment, of net? Nou ja, dat doen hippies eigenlijk zelf niet. Nee, daar verder ik mijn twijfel wat in mijn vraag altijd. Ja. Meestal vregen, maar hoe stien je hem in die vernijing? Want vanuit de studentenvereniging win je een botwaarde mee. Ja. Nou, win je maatschappelijk extra?
laat ik zo zeggen, ik zag eruit als een hippie. Hè, want ik had heel erg lang haar tot op mijn schouders. En nou ja, heel erg dik haar ook en zo. Maar ik had wel eens een stikje gerookt, maar daar vond ik eigenlijk niet veel aan. Ik dronk eigenlijk alleen bier, want ik was erg afgeknapt op, nou zeg maar, op sterke drank, zoals dat dan heet. Een paar keer over de kop. Nee, dat maar even niet over vertellen. Maar dat hele idee van love en anti-oorlog. Ja, en, nou ja, wel. De anti-oorlog, daar waren natuurlijk veel demonstraties. Wij hielden ons vooral bezig met de democratisering aan de universiteit. Hè? Dus toen verscheidene sit-ins in Utrecht. Daar was een organisatie die noemde zich de Muurkrant. En die hingen dan overal in de stad. Daar hingen ze 1 keer in de week dus muurkranten op. Omdat dat alternatieve... ik zou maar zeggen een soort social media van vroeger. Die muurkranten die waren dan afgekeken, geloof ik, van China. Hè, omdat daar bij Mao Zedong, daar gebeurde dat ook. Ja, we waren inderdaad vrij links. Dat is zo, maar goed. Ik zat altijd een beetje in een soort middenrol. Maar ik heb dus wel ook meegeholpen met de democratisering van de universiteit. Ik heb toen ook in de subfaculteitsraad gezeten als studentvertegenwoordiger. En ik heb van die cyclus georganiseerd, zoals een gamma-cyclus chemie en samenleving. Dus om te kijken naar de rol van de chemie in de samenleving. Wat doe je eigenlijk slecht met al die onkruidverdelgingsmiddelen? En nou ja, dat speelt namelijk nu ook. Dus toen speelde het milieu heel erg onder de jeugd. Maar dat is op het ogenblik nog zo. Ja, en oorlog speelt nog steeds. En klimaat en oorlog. Dat gaat me door. Ja. En Pink Floyd speelt niet meer in die bezetting. Maar nee. Ze zijn er nog. Hè? Ja. Want ook Joost zei je... Ga je ook net een protest voor je gereformeerde opvoeding? Of ziet er wel een generatiekloof dat je mee onder slag moest? Nee, nou ja, ik ben langzamerhand, of ik ben in mijn studietijd, ben ik gewoon atheïst geworden. Ja. En, maar er weer net een soort juk van... voor zover... Nou, ook niet in mijn vroegere jeugd. Ik ervaarde het niet als een juk. Nee. En toen ik van mening veranderde, toen ik van idee veranderde, toen wierp ik dat gewoon van me af. En ik was natuurlijk al heel snel op mezelf. Hè? Op het ogenblik wonen er heel veel mensen, heel veel studenten, ook als ze in de 20 zijn, bij de ouders nog. Maar ik was natuurlijk op mijn 18e al op kamers. En dus dus ik zag het niet als een juk. Ik weet van in het gezin dat de andere kinderen die wat andere wat andere situatie hadden, die nog niet zo vroeg op kamer zaten, die ervoeren het soms wel een beetje als een juk, ja. Aan de andere kant, het waren opperbeste ouders, hoor. Ik bedoel, eerlijk. Want je bent hier lang hier. Je viel je misschien net 100% hippie, maar toch naar Kralingen en met sit-ins. Ja. Dus we horen er wel een progressieve Freek Nijland in Hoezon. Ja, maar dat botste dus net, gelukkig, voor jou. Nee. Er komt meestal net veel leuke dingen uit. Nou. Nee, dat waren gewoon je ideeën. En misschien dat die gereformeerde opvoeding wel heeft bijgedragen aan het feit dat je er iets voor deed. Hè? Want je moet, laat ik zeggen, die gereformeerden die hebben zich als volksdeel ook enorm opgewerkt in Nederland. Maar dat kwam ook omdat ze het idee hadden dat ze iets doen moesten in de samenleving. En dat, daar had je dan eigenlijk wel baat bij. Hè? Ja, dus dat is als een soort motivatie. Ja. Dingen organiseren, zorgen. Maar dat lag ook een beetje in mijn aard en zo. Ja. Want je bent altijd al actief West. Wanneer ben je echt in muziekwereld indoken? In die zin van, uiteindelijk ben je manager van je eigen dochter worden. Hè? Maar dat is toen eigenlijk gekomen. Ik weet nog wel dat... kijk, Linde die is al vroeg in aanraking gekomen. Met name met de muziek voor de jaren 60. Want ik draaide namelijk elke zondag, dan draaide ik plaatjes uit die verzameling. En dan maakten we gaven punten. Daar zaten we dus met z'n vieren. Hè? Dus Janneke, mijn vrouw toen, en Linde en Sterren, die zaten erbij. We gaven allemaal punten. En dan
de nummers die de hoogste punten hadden, die zetten we op een bandje, op een cassettebandje. En dat bandje, ja, maar dat is... Dus de familie Nijland... dat is dus een deel van de opvoeding eigenlijk. Maar eigenlijk een hitlijst. Ja, een soort hitlijst. De Nijland Top 40. Dat is toch fantastisch? Ja, nou, ja, zo is het. Ja. Nou, en Linde, die ging al zingen en die ging ook dingetjes opnemen. Een beetje liedjes opnemen, had ze een microfoontje en weet ik het. En toen zongen ze op zeker moment op een familiedag of een familiefeest. En toen zong ze met Annemarieke Koenders. Een vriendin die ze had ontmoet op Nivon weekenden. En toen heb ik op zeker moment, ik vond het ook hartstikke mooi hoor, zoals ze zong, heb ik gezegd, nou ja, als jullie iets meer zouden willen, dan wil ik eventueel me daar wel sterk voor maken. Nou, en toen is dat begonnen. Yggdrasil is begonnen. Toen hebben ze meegedaan aan de kunstbende. Daar werden ze tweede. Hè. En daarna de Pop is Prima prijs in Groningen. Die hebben ze gewonnen. En toen kwamen ze bij Bureau Go-Go. Ik weet niet of dat er nog is, maar wat dat toen was. En wel een beroemd bureau trouwens. Ja. Die hier wel status. Ja, maar goed. Yggdrasil had ook een zekere status. Want die start... hun start op televisie was... wat was het? Oh ja, dat was in het programma Kunstmest had je toen. En toen is de presentatie van hun eerste cd... is toen op televisie gekomen. En toen werden... Ik weet nog wel... Dan hoorden we ook dat dus de platenmaatschappij overspoeld werd... door allemaal telefoontjes. Wie zijn dat? En wat, nou ja, enzovoort. Toen... een fantastische start. Ja, toen zijn ze dus op. Toen hebben ze opgetreden. Een aantal jaren. En degene die hen dan regelde, dat was Herman. Ik weet zijn achternaam even niet meer. Maar die stopte er toen mee. En toen kwam het punt, ja, wat nou? En toen heb ik het als het ware overgenomen. Heb ik dus management en boekingen heb ik overgenomen. En vanaf die tijd... Nou ja, zijn we dus doorgegaan. En dan was je dus betrokken bij de productie van de cd's en zo. Ik ging echt niet elk concert mee hoor, maar met enige regelmaat wel. En dus je komt eigenlijk dan toch in die wereld van de muziek, gericht op je, tuurlijk, op Yggdrasil. En je probeert te boeken. En dat is niet zo makkelijk als het lijkt. Dat is een vak. Oh. Dus daar heb ik heel wat energie ook ingestoken. Nou, met... Emma Belly. Emma bellen. En programmeurs. En stuur nog maar eens een bandje. En... Dus je moet ook sterk in je schoenen staan op de een of andere manier. En als muzikant is ik altijd, maak je het net dwaan. Nee. Dat maakt mijn oor dwaan. Ja, maar er zijn wel muzikanten die het doen. En die hebben meestal heel ongelukkig van worden. Ja, maar er zijn enkele die het kunnen. Ja. Maar je moet er hard voor jezelf zijn op de een of andere manier. Je moet, want een artiest die is al zo gevoelig voor recensies en voor hoe men over je oordeelt. En als je er altijd nee hoort, en je hoort meestal nee, dat is nou eenmaal zo, want er is een enorm aanbod. Maar goed, in ieder geval, toen heb ik dat gedaan en toen, dat is tot 2007, toen is Yggdrasil gestopt. En toen is Linde alleen verder gegaan. En hoe ben ik nou verder in die muziek gerold? Nou ja, toen Yggdrasil stopte, toen dacht ik, en langzamerhand het management daar ook mee stopte. Toen dacht ik wil wel eens aan de andere kant zitten van... dus niet de vragende partij. Nee, laat ze mij nog maar eens bellen. Ja, laat ze mij nog maar eens bellen. En toen had ik een gesprekje met Sido Martens, singer-songwriter, hier in Leeuwarden. En die zei van, is het niet iets om wat te gaan organiseren in Stadia-staten, in Uncheck? Nou, en even over nadenken. En ja hoor, enkele maanden later, toen spraken we elkaar weer. En toen hebben we gezegd, dat gaan we doen. Nou, en zo is eigenlijk in 2004 is dat Folk in de Woorden geboren. En ja, het eerste concert was van Yggdrasil natuurlijk. Dat kon er was, nee. Dat moest gewoon de opening zijn.
En Sido die is een jaar later ermee gestopt. Maar het zaad was verstrooid. En Folk in de Woorden, dat was er. Poet's voice lingers on, his words hang in the air. The ground you walk upon might as well not be there, might as well not be there. I'll take you through my dreams, out into the darkest morning, past the blood-filled streams, into the garden of Jane Delaunay, into her garden now. Yggdrasil en The Garden of Jane Delaunay. En Freek Nijland begint onder de plaat te leven hoor. Dit nummer is eigenlijk van een orengroep. Ja, Trees. Dat is een Engelse groep. En die maakte hele transparante folk en zo. En dat is nog onder de... Ik geloof dat ze maar twee LP's hebben gemaakt. Gelukkig heb ik er daar 1 van. En dit nummer, dat heb ik, daar ben ik tegengekomen op een verzamel-LP van CBS. En CBS die had van die verzamel-LP's en die werden heel veel gekocht. Want dat was namelijk een mogelijkheid om met heel veel artiesten in contact te komen. Op het ogenblik heb je dat helemaal echt niet meer. Maar nu is het meer achteraf. Maar toen, die gebruikte echt die LP's vooral als een promotie. En daar heb ik dit nummer op gehoord. Nou, dat sprong er echt zo uit. En ja, toen op zeker ogenblik, toen hebben Linde en Annemarieke die hebben gezegd, nou ja, oké, dat gaan wij ook. Heb je veel moeten drammen of niet? Daar wil ik me niet over uitlaten. Dat is de liefhebber sprak. Ja, de mantel der liefde. Ja, precies. Ja, ook prachtig. Ja. Maar nee, dus dat is wel leuk. Even want ik wil toch even de oorslag natuurmeidje. Ik geef straks weer terug op de muziek. Het Fjelltien, de Grijden. Hoe is dat kan? Want we hadden nou jouw studietijd gewoon. Afstudeerd, muziek, die kant? Ja, nou ja, ik was afgestudeerd. Toen nog in Utrecht zat ik. En we waren daar eigenlijk een beetje op uitgekeken. Op die studentenstad. En naar de kroeg gaan en dat soort dingen. Maar eens even stoppen. En ik had hier in Friesland al gezeild. Namelijk in Grauw. Een aantal jaren had ik gezeild. En dan zaten we op de camping Ineleiten bij Grauw. En ja, dan zag ik die velden van... als je dan op dat water zit... en dan zag je dus die kievieten en die grutto's zo. Nou, dat vond ik fantastisch. En toen hebben mijn vrouw en ik... die hebben op zeker moment gezegd... wij gaan hier weg uit Utrecht. Waar zullen we heen gaan? En dat werd Friesland. Ik had toen al dus een bijlesinstituut, exacte vakken. Want ik was een beetje uitgekeken op die scheikunde. En toen had ik een bijlesinstituut en dat moest ik natuurlijk stoppen. En dan ben ik hier weer begonnen in Leeuwarden. Nou, gelukkig is dat goed gegaan. Ondertussen kwam ik in het gebied bij de Grote Wielen. En ja, dat vond ik fantastisch. En daar ben ik gaan zwerven. En toen hebben we de wielenwerkgroep opgericht. Want ja, op de ene... Ik wilde toch altijd wel iets doen ermee, zeg. Dus dat gebied. En toen... toen zijn we verhuisd naar Gietjek. En daar was ik ook zeer op mijn plek. En dat was in de buurt van de Grote Wielen. En met die wielenwerkgroep, nou ja, toen werden we eigenlijk ook een actiegroep. We hebben heel veel acties gevoerd om dat gebied te beschermen. Er zou een fietspad worden aangelegd. Er zou de Binnenmiede, dat zou een recreatiegebied worden. Daar hebben we ons tegen verzet. Nou, we hebben samen met de boeren in de omgeving hebben acties gevoerd met van alles. Dat was toen wel revolutionair, want
milieu en boeren, dat was altijd een beetje water en vuur geweest. Maar dat hebben we doorbroken. En dus, en we zijn heel veel gaan inventariseren. Dus we hebben al die hele vogelstand hebben geïnventariseerd. Later zijn de vlinders erbij gekomen en de libellen. Ja, je gaat gewoon... Die natuur is gewoon schitterend. En dat geeft ook... Ja, dat geeft echt wel aandrang om dat Hoe actief ben je er nou nog in? Hartstikke actief nog. Dat is denk ik hetgene wat ik het langste doe. De muziek, dat ga ik nu een beetje afbouwen, zou je kunnen zeggen. Want ja, ik word gewoon steeds ouder. Maar nog wel even mooi. Er is een mooie koppeling tussen natuur en de muziek. Dat is namelijk... in mijn studententijd heb ik een LP gekocht. De Snow Goose van Camel. En de Snow Goose... die hele LP... Dat was het thema-LP... gaat eigenlijk over de sneeuwganzen in Canada en Amerika. En hoe ze opvliegen van de slaapplaatsen. Nou ja, een heel verhaal is dat. En die LP, die heb ik heel vaak opgehad. En nog steeds, want vaak onder het werk. Ik werk heel graag met de muziek op de achtergrond. Er zijn mensen die dat echt niet kunnen, maar ik vind dat heerlijk. En heel vaak heb ik dus die LP opgehad. En onder andere The Flight of the Snow Goose. En dan komt er zo'n geluid. En dan hoor je dus die ganzen komen. En ja, dat is hier in Friesland ook zo. Hè? Dus dat gaf een enorme mooie verbinding eigenlijk. Dus dat, Dan komen de beide gevoelens... Dan komen ze eigenlijk bij elkaar, ja. Ja. Friesland wie een Scot in de roos voor jou? Qua gevoel en qua te wijnen? Ja. Want Utrecht en Friesland, daar zit wel wat verschil in. Hè? Het platteland. Daar zit enorm verschil in. Maar ik kom toch wel van een dorp af. Van Driebergen. Dat scheelt al een beetje. Friesland heeft natuurlijk in verhouding veel platteland. Maar ook, de Friese, wat ze noemen de Friese mentaliteit. Dat spreekt me ook wel aan. Ik herinner me dat ik ben ook nog eens een keertje verliefd geweest op de dochter van de bakker in Grauw. Verliefd. Het is een beetje vakantieverliefd, maar ik bedoel... Je vond haar heel aardig. Ja, ja. En, maar goed, ik ben hier dus blijven plakken. En tuurlijk, als je ergens nieuw komt... en wij werden toen... Toen heb ik al snel dus die actiegroep opgericht. De wielerwerkgroep. En dat werd natuurlijk toch... Ja, als je actie voert, dan maak je ook wel een beetje vijanden. Nou ja, vijanden, maar... Dus in het begin was er nog wel eens wat weerstand. Van komt die verdomde Nijland, die komt hier... Die woont hier een paar maanden, hij doet zijn bek open. Hij doet gelijk zijn bek open. En dat op Ronald van der Walden. Ja. Hè? Dus wat maakt die Hollander hier? Wat maakt die Hollander hier? Nou, en toch is dat wel helemaal veranderd. Want toen begonnen wij op zeker ogenblik... het actiecomité Normaal Waterpeil. Wij wilden water in de sloot houden. En dat actiecomité... was het niet eens met die voortdurende waterpeilverlaging hier in Friesland... die eigenlijk het sterkste is van heel Nederland. En hebben we geprobeerd om met dat actiecomité... en daar waren zo'n 100, 150 boeren bij betrokken. En het milieu, dus ik zat er dat in. En vanaf dat ogenblik is de stemming omgedraaid. Want hoe dat komt, dat weet ik niet precies. Maar toen hadden de mensen toch misschien een beetje het idee... hij doet iets voor ons. Of hij doet iets... Ja, dat is heel apart. Dus het is maar helemaal met dat soort dingen... en verder is het natuurlijk ook zo dat... een idee als gewenning, hoe langer je ergens woont... Ja, de mensen... bedoel, dat hebben we zo... wij hebben bijvoorbeeld een berm... van Gietjerk naar Miedem... die hebben we een ander beheer gegeven. Dat was al eind jaren 80 is dat gebeurd.
Namelijk een vlindervriendelijk beheer. En die heet nu de Vlinderberm eigenlijk. En dus nu het oudste project op dat gebied in Nederland. Het beheer is afgestemd op die vlinders. Dat wil dus zeggen dat je met maaien... er wordt gemaaid. De volgende dag wordt er gekeerd. De rupsen die er nog in zitten, of de poppen, die vallen op de grond. Zodat ze niet gelijk afgevoerd worden. Bepaalde vakken die worden wel gemaaid in juni. Andere vakken niet. Dus en dat was in het begin ook moeilijk. Dat ook de mensen zeiden, wat een rotzooi. En god, ja. Ze waren gewend aan dat nette bejaarden. En nu is het... het hoort gewoon bij het dorp. Het is gewoon... dat is met dat soort dingen zo. Iets nieuws is vaak ook wel eens wat moeilijker in het begin. En dan moet het even landen. Moet het landen, ja. Ja, even zien wat het wordt. We gaan muziek met Ryan Renaissance en Ashes are Burning. Ja. Dat Ashes are Burning, dat vond ik ook een symfonische rock, prog rock nummer. Dat vind ik het mooiste nummer wat er is. Ashes are burning the Ashes are Burning van Renaissance. Dit vind je jou ultiem, hè? Dit nummer. Dit vind ik eigenlijk het allermooiste nummer. Ooit? Wat ik ooit heb gehoord. Een soort lijfnummer. Daar kan je bij... Ja, het is ook een beetje zwelgen, weet je wel. Je wordt helemaal meegevoerd dan. En daar moet er ook niemand anders eigenlijk bij zijn. Daar zit ik... Ik woon in dat opzicht gelukkig alleen. Dus ik zit in de kamer. Ik zet het op keihard. En dan ga ik heerlijk op de bank liggen. En dan. Echt niet elke dag natuurlijk, maar zo af en toe. En Nou ja, dat is de kracht van de muziek, toch? dat is de kracht van, ja, nou en of hoor. Verbeelding, gevoel, alles komt bij elkaar. Ja, de kracht van de muziek. Het is echt soms, als je rot voelt of weet ik wat, en je zet muziek op, dan wil dat echt wel helpen. Ik herinner me dat toen Janneke, mijn vrouw, mij verliet, wegging voor een ander. Zo is het eigenlijk. Toen had ik het wel een jaar lang eigenlijk behoorlijk moeilijk. En toen stuitte ik op een LP van Camel, die toen was uitgekomen, A Nod and a Wink. En die heb ik toen ook veel opgehad. Nou, werkelijk. Ik heb erbij liggen huilen af en toe. Want gewoon, dat was zo... dus die LP, je kon daar al je emotie eigenlijk in kwijt. Dus, maar ik wil maar zeggen, muziek is een enorme kracht. Is een enorme... dat kan heel veel doen eigenlijk. En, troost. Het kan soms ook je hart iepen en we sluiten natuurlijk. En, en zo is het eigenlijk met Folk in de Woorden ook. Want kijk, als je muziek organiseert... je bent zelf dus eigenlijk geen artiest, maar toch is het zo dat als je muziek organiseert, dan, laat ik zeggen, door de keuze van je artiesten, heeft toch iets met... jouw vingerafdruk. Je doet iets voor de mensen op de een of andere manier. Ik heb ook altijd gezegd, bij Folk in de Woorden, ik programmeer alleen, maar dan ook alleen wat ik zelf goed vind. Niet alleen emotioneel, maar het moeten ook goede artiesten zijn. Ze moeten niet vals zingen. Het moet gewoon goed zijn. Gewoon goed. En zo heb ik dus die 18 jaar heb ik geprogrammeerd. En heb ik allerhande groepen gehad. En dan geef je de mensen toch iets mee. En dan merk je ook dat ook dan komt er soms emotie bij de mensen los. En zeker in zo'n folk-ambiance is natuurlijk een hele andere ambiance dan bij een groot festival of een groot... of een rockconcert, dan worden de mensen soms wel enorm geraakt, hoor. Het is dichtbij, hè? Ja. Weinig ruis, als het goed is. Ja, in ieder geval. ik weet nog wel toen bij het laatste... Ginkenseur bij de bar en lawaai. Ja.
bij het laatste concert van Yggdrasil in 2006 op het festival Folkwoods, waar wij altijd heen gingen in Eindhoven. Bij dat laatste concert, kijk, het gek is als je manager bent of weet ik het, je luistert een beetje anders en je kijkt ook anders. Je kijkt ook hoe de mensen reageren. Nou, dan waren er heel veel geëmotioneerde mensen, hoor. Echt huilen, de tranen liepen gewoon. Dat dan, ja. Maar goed, het is niet alleen. Ik zou maar zeggen, het is niet alleen huilen. Je kan er ook hartstikke blij van worden. Of je kan er vrolijk van worden. Je kan gaan dansen. Je kan van alles wat. Van alles wat. En dat is dus. Is dat de motivatie ook altijd West om dat deel te zetten daar? Voor mensen. Kijk, het is wel zo. Er wordt niet gedanst. Want dat is wel een beetje jammer. We hebben vooral een oudere publiek. Zo is dat gewoon gegroeid. Vooral tussen de jaren. Tussen 40 en 80 jaar zo'n beetje. Hè. De jongeren hebben we nooit zoveel gezien. En het rare is, dat snap ik niet. Ook als je hele jonge artiesten had. Van in de 20. Dan waren de mensen die er zaten ouderen. Daar heb ik me. Dus de keuze van je. Nou, ik denk dat ook komt omdat. Als je jong bent, dan wil je ander soort muziek. Het moet of wilder, of het moet emotioneler zijn, of het moet er goed uitzien, of het moet iets. En als je ouder wordt, dan je wordt misschien toch wat rustig. En dan ga je meer genieten van wat er eigenlijk gebeurt in de muziek. En folk is natuurlijk een vrij rustige muziek. Hoewel, je hebt natuurlijk de bluegrass. Als je die hebt, dan heb je een band die wel. Is vaak wat op tempo, hè? Van wanten weet en zo. Maar het zijn toch akoestische instrumenten. En dat is natuurlijk ook wel mooi dat het akoestische instrumenten zijn, hè, in de folk. Soms ook oude instrumenten. Laatst hadden we weer iemand met een draailier erbij. Ja, dan zit aan zijn wieltje te draaien. Maar het is toch wel heel apart. En de akoestische instrumenten, op de een of andere manier kan je daar toch. In bepaalde settingen in ieder geval veel beter naar luisteren. Van horen wat er eigenlijk gebeurt. Veel rockmuziek, dan is alles dicht op elkaar, zeg maar. Hè? Dus het is vaak een wall of sound. Hè? Ja, een wall of sound. En dat is even leuk, maar dat vind ik te. Nou. Folk, anno nou, inderdaad. Het is Cactus de blues, de jazz. Het is een niche in de muziekwereld natuurlijk. Het is een vrij kleine wereld, zou je kunnen zeggen. Mensen die dat. Wel een verrassende wereld. Soms als mensen, als die bij folk in de woorden komen. En ze horen dan een folkgroep. Dan zeggen ze. Ik wist niet eigenlijk dat zoiets bestond. Dat ook kan. Ze zijn gewoon wat anders gewend. Maar we hebben dus heel veel. Ja, onze artiesten die we hebben gehad liggen in de sfeer van de Anglo-Saxische folk. Waarbij wat Linde doet, dat is meer in die richting ook. Maar je hebt ook Americana-artiesten natuurlijk veel. En er zijn. Er zijn artiesten geweest die wij eigenlijk toch wel een zetje hebben gegeven. Zoals nou de Bomans. Ik weet niet, die zijn hier, dacht ik, ook wel eens geweest. Wij waren de eerste zo'n beetje die ze hebben geprogrammeerd. En hoe had je die ontdekt? Ik bedoel, krijg je dan inderdaad oldschool een bandje of zo? Of, je ontdekt in het algemeen of doordat dus een boekingsbureau jou inlicht van er is een tour van die artiest. Of ze bellen zelf, of ze mailen zelf. Moet ik eigenlijk zeggen. Dit was ook dit was een mailtje van iemand. En die vroeger, dan stuurden ze bandjes op. Hè? Dat was wat anders dan nu natuurlijk. En die vond ik ook fantastisch. Dus die hebben dus een aantal jaren, dus in Nederland en in Duitsland ook heel veel opgetreden. Ik heb ze op een festival gehad. Want we hebben op Stania Staten in het kader van Folk en Noorden twee buitenfestivals hebben georganiseerd. Hè. Dat was in 2007
2007 en 2008. En helaas, ik vond schitterende festivals en anderen ook wel. Maar er waren gemiddeld maar 300 mensen. En dat is wel jammer, want het kostte heel veel energie. Maar goed, daar hebben we bijvoorbeeld de Engelse groep The Strawbs, waar Sandy Denny ook nog even heeft gespeeld. Die hebben gehad. Nou, dat was al schitterend. En in 2008 de Willard Grant Conspiracy. Ik weet niet of je dat wat zegt. Dat is een Amerikaan die verzamelde elk jaar artiesten om zich heen. Het is een hele Forse meneer. Forse meneer, laat maar zeggen. Hij kon... Je moest wel een speciale stoel hebben om hem te laten zitten. Maar dat doet hij niet toe. Hij had ook nog hele goede muziek. Dus die hebben we toen gehad. Dus ja, maar wat we ook wel gedaan hebben, dat was meer van die ijlere folk, zoals tamelijk recent, voor de corona, toen hadden we The Whispering Tree. En dat vond ik nou ik vond dat een ontdekking. Ontdekking is wat groot woord, maar als je programmeert, dan heb je dat. Hè? Dan heb je het idee dat je iets ontdekt. Natuurlijk hebben anderen dat ook al lang ontdekt. Maar maar je ontdekt het van Friesland, van Gietjerk, van Stanienstaat en van folk in de woord. Dus die hadden we daar voor het eerst, de Whispering Tree. En daar hoorde ik een nummer. En dat was These Houses. En dat vond ik een prachtig nummer. Dan moet ik eerlijk zeggen dat ik was altijd meer geïnteresseerd in de muziek dan in de tekst. Dus ik kan dus die teksten eigenlijk haast niet reproduceren. Eigenlijk luister ik daar helemaal niet naar. Dus ik vind een nummer al goed als de muziek goed is. Ja, zo is het nou eenmaal. Er zijn anderen bij wie dat dan andersom is. Maar These Houses, dat vond ik een prachtnummer. En door de corona heb ik ze niet meer kunnen boeken. En ik stop er nu mee. Maar ik hoop dat ze nog een keer komen. Dat is toe voor hoor. Bij Folk in de Woorden. Ja, daar zit ik vooraan. Ja hoor. Waarom stop je hem er eigenlijk mee? Het is wel kleer zo. Nou, ik heb met dat laatste optreden wat we hadden bij Folk in de Woorden, heb ik gezegd, een beetje gekscherend, ik word gewoon extreem oud. En, ja. Je bent ook in 80, dus dat is relatief. Nee, maar je moet, ik vind... Kijk, je wordt op de duur steeds ouder, maar je moet toch ook wat meer voeling houden voor jongere mensen, jongere muziek en zo. Op zeker ogenblik, ik vind niet, je kan niet tot in de 80 eigenlijk doorgaan met dat. Kijk, een artiest zelf nog wel natuurlijk, die heeft zijn eigen scharen, maar ik vind, als je programmeert, nee, daar moet je eerder mee ophouden. En bovendien, ik ben ook niet iemand die alles maar tot aan de dood toe doet, zeg maar. Ik wil ook wel weer eens wat anders. Hè. Ik heb nu zo'n 18 jaar heb ik dus aan de muziek gespendeerd met Folk in de Woorden. En zo is het. En overigens nog wel heel leuk. Ik weet niet of je dat weet, maar we hebben ook nog 4 jaar in de Harmonie georganiseerd, geprogrammeerd. En dat was eigenlijk, dat leek natuurlijk wel een beetje op Folk in de Woorden, maar dat noemden we Folk City. En daar hebben we hele mooie optredens gehad. Onder andere het reunieconcert van Irold hebben we daar gehad. Irold, de Friese band eigenlijk van voor de tijd dat ik hier kwam. Dus de jaren 70 en zo. En dus ik ontving gewoon een seintje. We willen eventueel een reunie gaan houden. Ik zeg, dat moeten we in de Harmonie doen. En dat is gebeurd. Dat was echt ook fantastisch. Dat werd uiteindelijk de grote zaal. Er waren 400 mensen. Dat is voor folk is dat al... is dat gewoon fantastisch. En en ook hebben we daar gedaan CCC Incorporated. Dat zegt je wel wat, hè? Met Ernst Jans erin onder andere en zo. Toeren nog steeds? Ja, die toeren nog. En die hebben we toen ook gehad in de Harmonie. En het jammere was dat
we begonnen in 2015. Het liep eigenlijk elk jaar beter. En in het jaar dat het beste liep... Ik bedoel, dus wat betreft bezoek... Toen moesten we ermee stoppen. Toen, ik zeg wel eens... We zijn eruit geknikkerd, maar dat is dan om een beetje... Kan je zeggen. Maar het was zo dat de harmonie... die leed toen behoorlijke verliezen. En toen is er een... toen hebben ze moeten snijden in bepaalde activiteiten. Dat was heel jammer, want ik had al gezegd... het werd elk jaar eigenlijk beter. Dus dat vond ik wel jammer dat we moesten stoppen toen. Maar goed, dat is gebeurd. En, Doe je dat dan helemaal alleen of zo? Hoe werkt het dat? nee, ik heb dat samen gedaan met Heike van der Velde. En dat hebben we 4 jaar gedaan. En, Muzikale vreun, mag ik het zo zeggen? ja, inderdaad. Want zij heeft ook meegewerkt aan Folk in de Woorden. Hè, dus ja. En dat was hartstikke mooi dat zo was. Want anders dan sta je er helemaal alleen voor. Hè? En, ja. Maar wel leuk hoor, met je al lesjes meidje. En ja, dan... zo is het. We gingen inderdaad alles beluisteren. En dan kiezen wat we zouden programmeren. En daar is natuurlijk heel veel werk dan ook nog te doen. Hè? En in de harmonie, dan moet het ook wel een beetje goed georganiseerd worden natuurlijk. Dan heb je altijd nog een beetje het idee dat het wat beter moet dan in Folk in de Woorden. Dat is wat informeler. De natuur bloedt. Ja, ik stop zelf niet. De muziek bloedt. Ja, tuurlijk. Nee hoor, dat... En wel aardig. Dochter Linde. Ja. Together met haar partner Bert. Ridderbos die neemt het oer, hè? Ja. It's all in the family. Ja, it's all in the family. Natuurlijk zullen er andere accenten komen, dat is logisch. Want, maar best dus een heid die zich er toch nog mee bemoeien en toon of niet? Ik hoop van niet. Nee. Dat wil ik eigenlijk niet. Nee. Het is natuurlijk wel zo... Ja, ik moet ze wel wat know-how natuurlijk overdragen. Tuurlijk, omdat ik natuurlijk wel zo'n beetje weet... welke groepen er heel geliefd waren. Welke van dat soort dingen. Dus ik zal wel wat know-how overdragen. Maar zij doen het gewoon alleen. En de bezoekers van Folk in de Woorden... die weten het al. We hebben dus een eigen bestand van deelnemers. En daar hoor ik ook reacties van het zou wel goed komen met Linde en Bert. En ze kennen... Eigenlijk was natuurlijk Linde met Bert samen een beetje een soort huisband, zou je kunnen zeggen. Elk jaar hadden we wel 1 optreden, of van Linde, of van Yggdrasil, of van... ze hebben nog... met Gerrit Breteler een keer concert gehad. Komt wel goed. Komt wel goed. En komt met Freek Nijland ook wel goed. Met mij komt het echt wel goed. Je bent net dwongen om te stoppen, maar gewoon, het is goed zo. Het is mooi geweest. Ja, zo is dat. Ja. We draaien hem als laatste. En ik was een beetje dank voor jouw komst hier. De Whispering Tree. Met een prachtig nummer. These Houses. Dank u wel voor je komst. Dank u wel trouwens voor Peer prachtige mooie muzikale heren. Want ik haast Noorderwien direct wel profijt van horen. Joost Stewartsen naar de artiesten toch. Wat ik dan wel grappig vind en opmerkelijk. Dat laatste concert wat je organiseert is met Hans Steesink. Ja. Het is een bluesman. Ja, maar dat... Is dat toeval? Ik moet je wel zeggen, hij zat al wat langer in mijn aandacht. En in het begin dacht ik, blues, echte blues, dat doen we maar niet. Maar in die Americana, daar zit ook natuurlijk blues. En toen dacht ik op zeker, ik moet Hans Steesink toch ook een keer vragen. En die hebben we toen een aantal jaar geleden gehad. Dat was een schitterend concert. Bovendien, het is een prachtige verhalenverteller. Ik bedoel, hij zit er alleen op zo'n podium. En die hele zaal van 100 man, of weet ik wat, die is aan zijn lippen gekluisterd. En dus dat is heel mooi. Dus hij komt weer en dat is gelijk, ik noem dat maar mijn afscheid. Dank u wel. These houses, they haunt me. These houses, they haunt me. Broken windows, empty halls, peeling paint, the crumbling walls. These houses, they haunt me. Somebody's home is slowly rotting
left here abandoned and forgotten. You can watch them as they